het seizoen dan, hè? Snap je? Snap je? Ja, joh, geloof me allemaal. Ai, daarom is het spel zo ver. Ik wil het avond voor mij. Daarom is het altijd zo leuk. Als je alleen maar speelt, is het spel ook eigenlijk saai. Daarom moet je spelen. Let op mij. Spel wordt zo saai. Ja, spelen we voor mij. Ja, dat denk ik wel. Spelen niet gezin. Wij spelen dit spel andere dag. En het is niet erg, dan speel ik nog alleen. Want dat vind ik niet erg. Dat vind ik niet erg. Dat is daar zo. Nou kijk. We hebben wel een gut gun, maar ja. Ik ga ervan uit dat je doodgaat, hè. Nee. Snap je? Oh, dat staat erin. Wat is het? Heel lang. Kom ik. Oh, wacht, er komen mensen aan. Oh, oh, oh. Mensen aan. Zeker, ga maar door. Er zijn net geen boss. Wow, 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 is hier... Wow, wow, ik word er weggeschoten. Wow, wat is hier nou? Next, typhoid. Laat die bommen nou zijn, Jocelyn. Ik heb niks gedaan, mevrouw. Ik ben van de goeie, hè. Ik heb jou geholpen, mevrouw Jocelyn. Hier, fuck that. Weg. Stapstuk! Dit is al... Hier, wacht. Waar ben jij? Hier. Oh ja. Wat? Oh. Zeker weg. Doe niet te lang hierover alsjeblieft. Want we don't have time, man. Snapstuk. Waar ben je? Ik kom. Uitstappen op het moment dat ik bij het huisje ben, hè? Hey, ja. Next. Holy shit, 3 kills. Oh, dat is knocked aan Ili. Oké. Sorry. Ik was even weer even mijn element. Sorry. Wat ik nog een gek was. Dit, joh. Ga weg. Ik was die vriend van hem. Hey, ja. Ja, die is zeker bang. Die denkt ook, oh, dat was allemaal een ontploffing te ver. Ja, ik heb hem. Hij is aan het schieten op mij. Hey! Hier, ik heb een gun voor je als je die moet. Als je moet hebben. Ik heb hier wel, man. Oh, ik ook. Ja, ik pak hem wel als reserve. Het is altijd handig om te switchen tussen twee. Ik heb die in het paars en het goud dus. Oké. Wat? Heb je die versie, hè? Ik pak wel even deze. Even kijken. Als ze door het water zijn, uitstappen. Nee, moet je een snapper? Hier liggen mooie paarse. Die is wel lekker. Je moet altijd die paarse pakken, want die geeft, hoe zeg je dat, meeste damage en shizzle.
Maar die gaat ook verder, zeg maar. En die reload ook wat sneller. Dus zeg maar, hoe hoger, hoe harder de damage, hoe beter de reload en de afstand schieten. Alweer een paar solo, holy shit. Wat is hier nou? Hey, hallo. Zo, we spelen zo voor. Wacht even, ja, wacht, ik ga eerst even hier naartoe, even dat ding even drinken geven. Dat is die doorstuk. Why not? Oh ja. Why not? Hallo, waar niet meer naartoe? Even het schema, even bezig is. Snap je? En Einzelganger. Little pigeon. Oh jij. Je had gisteren een andere outfit aan. Ook zo'n vogeltjes ding. Snap je? Die vriend van hem moet ook ergens zo zijn. Oh, die zal bij het kaartje zijn. Dat is eentje een schietaf. Nee, die staat er. Dat is zo'n lijntje. Kijk, een player. Wat is dat ding op zijn buik gaat. Pak die Mortal Kombat ding, die is gek. Die moet je echt hebben, jong. Wow, rustig, ik ben onschuldig. Doe rustig, hij zit daar. Nee jong. Normaal. Oh, er komt nog één hier. Iedereen wil wat. X. Wij zijn gek. Nee, ik wil deze. Oh nee, don't be like this alsjeblieft, game. Wacht, waar ik die shotgun nog wel leggen. Wacht. Ah, kut drinken. Oh, ja, die groot als eerste. Ach ja, oh, je legt nog in. Dat is niet erg. Er komt eentje aangegliderd. Lekker pik. Lekker man. Wat is die point vandaan dan hier? Kom jong, wij zijn eenzaam en alleen. We zijn single man hè. Schiet op. Lekker man. Kom jongens. Wat moet dat denken? Is die vol? Is die vol? Oh god. Komen ze nou nog hier of hoe zit dat? Even kijken. Heb jij ook zo'n drill? Ja man. Waar zullen we daar naartoe gaan? Kijk maar. Oké, ik wil eigenlijk gewoon... Ja, maar ik wil even... Er komt weer een aan. Niet. Waarom hoor ik nou? Oh, dat was jij met dat ding. Oké. Dit is misschien Matty van hem. Een Matty is dat. Oh, je kunt je leven kopen, by the way. Oh, dat is zo'n schatkaart ding. Nee! Nee dan, dat wil ik niet hè. Ah, hier is, ja, je kunt je leven kopen. Hey, nieuwe Mortal Kombat. Hier liggen 100% Mortal Kombat keer als je die hebt. Die zou ik eigenlijk wel aan gaan. Holy shit, ja. Die is echt lekker, dat ding. Die moet je altijd pakken. Wacht, kijk even voor nieuwe spotjes nou. Oh, kut, dat had ik niet meer te doen. Dat maakt geluid, hè. Ja, ik denk dat het... Wacht af. Goeie. Ik denk dat die hier komt weer. In die stad, in dat dorp, zeg maar. In het dorp. Even kijken, even of daar een auto is. Die is wel van iemand. Ah, jammer. Ik wil nou niet zo'n gebruik. Ja. Is die vol? Is die vol? Ah, kom nou. Oh, niet dat auto. Ik kan ja niet meer rijden in een vreemde auto. Is die vol? Ja, die is vol. Lekker.
wat is dit voor een snel? Ik heb gewoon nog niet doorgevat. Aangevat. Volgens mijn deelbeeld of niet? Of heb jij een? Oh. Was jij dat? Oké, ik koop even een mooie snipper. Even de kant is. Lekker. Kom, we gaan hier even naar binnen, want ik kan... Ziek is al geopend. Wat heb ik? Nou, kom, we gaan hier weg. Ik ga hier weg, ik vertrouw het in ieder geval niet. Ik weet nou hoe het gaat, jongen. Snap je? Mooi mooi. Ik heb die autobahn even lekker geschoten. Ik ben weggevlogen. Oh, moet ik hier dat dingen nog? Of die outlaw shotgun nog gereden? Oké. Wow, wat is dat? Oh, kijk daar. Kijk, die is nog nieuw, hè? Kijk, snap je? Hier lijkt is. Ah, kijk, wat had ik gezegd? Die gaat hier dadelijk droppen, bij die eilanden. Onder die eilanden. Dus een potje wordt dat. Campotje van Kut-eilanden. Ja. Die liep daar op de berg. Wat is dat dan? Oké. Twee auto's gaan. Of wil je die, ja, maar jij mag die pakken. Ja, staat die aan de overkant. Hebben ze alles gesloopt. Wat een homo's. Slaagt bij aangegeven. Vriend. Vriend. You know you love me, please. Oh, gaat van jou, hé. Wow. Oh, shit, hé. Die is mooi. Er komt er een daar. Hij ging net niet met de berg af. Oh, jij staat toch? Net daar ging. Oké. Ja. Daar is het. Ik heb hem. He's dead. Du hebt mijn wagen gestolen. How you like this one? Nee, jong. Ik heb cover, hè. Waar is die andere auto? Heeft die van mij gewoon gepakt? Nee. Ik heb mij schieten auto. Wacht even, hij zit er op dat ding. Ik kan niet hier, ik heb geen hier langs, wat is het dan? Bro, heeft hij zichzelf gekilld of wat? Wat een gek. Heb ik zijn ene band ook kapot geschoten. Oké, wacht even, ik ga even hier healing pakken. Ja, ik had even mijn outlaw shotgun daar maar neergepakt. Oh, wat zijn we getroffen, joh. Ah, stekkie, een beetje. Tijd die man. Wat heb jij? Help een park of wat? Achter jou plek. Hier is ha! Lekker! Ja, jongen. Ja, die wou ik net pakken. Die is 200. Oh, lekker. Die ook jezelf. Ik zie iemand aankomen.
Ja, daar komt hij vandaan. Nee! Ja, ik raak in paniek. Hij raakt in paniek. Hij is in paniek. Hij raakt... Nee, ik heb mijn leven nog niet kunnen doen. Dus dat is nee. Wow, wie doet dat? Wie heeft dat? Oh, dat is die schild van mij van die medaillon. Dat is wel kut. Dat is medaillonsje, dus dat doet de snapste. Nee, joh. Nee! Ga weg, Lara. Kan mij opwachten. Oh, kut. Ik kan niet veel leven. Spannend. Nee! Oh. Ja, jongen. I am gek. Holy shit. Oh, man.